Welkom, boodschatten mensen. Het is de week van 27 tot en met 4. In deze week boodschatten mensen een einde. Sommige van jullie boodschatten mensen besloten Stenbock te ontslagen. Deze persoon is jonger dan 49. Problematische situatie. Waarom je besloten? Je hebt verdriet over de situatie. Geheim over een kind. Als je hebt een kind, dat is een ramli of boodschatter. Je krijgt heel veel om te weten over deze persoon. Je krijgt inzicht dat deze persoon career of is in some sort of a probleem. Mensen die hebben kinderen, dat is ram, lie of boodschatter. Maagkinderen, stenbok kinderen. Daar komt some sort of an issue surrounding deze kinderen. Iemand probeert some sort of a balance in zijn leven om te krijgen. Nou, het kan dat het is een problematische situatie waar sommige van jullie eenstandige vrouw en je kinderen zijn in problemen van wekens dat je het probleem is is rond jullie thuis. Dus jullie boodschap gaat recognize dat het gaat niet goed thuis met kinderen of ik ken het thuis. Ik ken een familie dat het zit niet goed. Daar is emotie, verdriet over een situatie. Oké. Mensen gaan recognize hoe geld, hoe een jong ramli of boodschapperson houdt van geld. Ik ken dat is 2 vriendinnetjes en één hebben die onder in problemen gekregen of 2 kinderen, 2 vriendinnen. Oké, ik ken een situatie met een loverboy. Daar is heel veel dingen dat komen op, dames en heren. En de situatie is dat kinderen geen succes. Kinderen, daar is echt problematische situatie surrounding kinderen in deze week. Dus mensen gaan te recognize wat een ramli of boodschapper jong vrouw heeft gedaan. Problematische situatie is hier. Als je hebt deze kind some sort of a geheim komt uit over deze kind. Oké? Er is heel veel geheim over een maag, een ram. Als je hebt deze mensen als kinderen, als je moet opvoeden, problematische situatie. Thuis, alles is nou open. Alles ligt op tafel thuis. As there was some sort of a scheiding, some sort of a problema. Deze problemen ligt op tafel thuis, oké? Jullie boodschapperperson is achter om te weten iets over een crave, een scorpion en problemen is hier, omdat jullie boodschap mensen, is zoiets als de liefde wat je heeft voor iemand is nou over. Is zoiets als je had some sort of a verdriet over een situatie voor iemand en je hebt samen met deze persoon kunnen zitten praten, bekijken en mensen recognize. Dat diegene dat je probeert om te helpen, voor deze persoon, het is over geld. Het is over geld. Deze persoon is gebaseerd op geld. Het is over geld. Jullie recognize dat er is geen verandering voor deze persoon, omdat deze persoon blijft aanvragen. Dus ik ken een problematische situatie. Je bent achter met je kinderen bijslag, dat soort van situatie. Dan, dus getrouwde vrouw. Jullie kunnen problemen krijgen. Mensen recognize dat een jong stiermaker of stenbok heeft de waarheid niet gesproken. Oké?
En het is zo, het says, either je begeleidt deze persoon, je steunt deze persoon, maar je krijgt een inzicht dat deze persoon gaat niet op de waarheid over een situatie. Oké, dus dat komt op. Er staan twee jong kinderen en het is zo, het is, jullie either opvoed deze jong kinderen, steun deze jong kinderen, steun een family. Maar het is als if deze family en deze jong kinderen, er is zoveel dingen surrounding deze jong kinderen en een family. Er is heel veel verdriet over een auto. En zo is sommige van jullie. En de kinderen, de auto geleend. Er is een ongeluk dat is gebeurd. En ik zie dat sommige van jullie zeggen, ja, jij hebt de auto gebruikt. Dus ja, hier, je moet daarvoor terugbetalen. Dus je ziet, het is een situatie dat heeft mee te maken met het kind. Voor sommige van jullie is je kind of je adopted kind of whatever. Maar daar zie je dat. Some sort of a problematic situatie leven op. En ik zie dat succes voor... het is as if sommige van jullie gaat zeggen en recognize, hey, weet je wat het is? Ik snap. Het is zo, het is, je bent een mediator tussen twee mensen. Je bekijkt een situatie tussen twee mensen en je recognize. Deze persoon, het is zo, sommige van jullie recognize dat iemand is borderline. Oké. En ik weet niet als deze persoon is een moeder of zo. Maar je recognize dat de richting dat deze moeder brengt zijn kinderen in is niet een positieve richting, oké? En zoals deze moeder gebruikt de kind om iets te zoeken, iets te creëren, chaos te creëren. En jullie boodschappen gaat recognize, this is niet gezond voor dat kind, oké? Als de moon is in weeskal, en met de moon in weeskal, dus is de twee van zware, dat mensen gaat inzicht krijgen over een situatie, oké? En deze inzicht is dat mensen recognize, ik ken dat liefde is daar tussen twee mensen. Maar is een situatie waar je dacht, nou, ik kan best wel voorstellen. Want en het is een situatie waar er is een intermediate of iemand dat zit te steunen of te helpen iemand anders. Maar het is zo dat deze persoon komt met zoveel verhaaltje en mensen recognize dat, hey, niet alles klopt. Oké, dus some sort of a geheimhouding. En het is een situatie waar jullie boodschappen gaat recognize. Ja, het gaat niet over liefde voor het kind of liefde voor die andere person. Of nee, het gaat over het geld. Jouw dingen is gewoon over het geld. Dus ik zie dat jullie boodschappen gaat recognize dat misschien heb ik een fout gemaakt. Sommige van jullie boodschappen gaat recognize dat de relatie dat je nu in zit. En is zoals als jullie boodschappen is in een relatie. Je hebt adopteer kind. En je recognize dat de opvoeding wat deze kinderen hebben gekregen is niet goed. En is zoals als je zit om na te denken om als een Brit even aan je ex te gaan zeggen, luister, als je bent vrij of je bent alleen, dan wil ik een tweede kans krijgen bij jou. Omdat deze boodschap recognize dat was de meest normale persoon dat hij of zij was in een relatie met. En het is een oude steenbok vrouw. Oké? Jullie boodschap gaat nou recognize dat degene dat je zit te helpen, deze persoon heeft ook hulp nodig.
en de kinderen. Oké, ik weet niet voor wie deze blik is voor. Oké, maar er is liefde. Mensen gaan recognize dat there is liefde. It's as if jullie boodschap gaat recognize. Hey, deze twee collega's zijn helemaal gek op elkaar. Ik zie a huge successful moment surrounding career voor jullie boodschap mensen. Omdat jullie boodschap mensen gaat iets vinden of iets zien over een family. En recognize de reden waarom iemand een beslissing kan maken. Oké, omdat dit is alleen chaos. For a family. Okay. That was unstable, instability in the unit van a family. And now jullie boodschap gaat recognize waarom. Okay. This family unit can consist of a family of boodschap person and a maak person. And it is so instabil, want er is geen succes voor deze maakkind. Omdat die situatie, zoiets is alles komt boven water. Hier jullie boodschappen echt neem tijd te luisteren, kijken. En hier recognize you. Wat is de situatie? Het is alleen over geld. En het is een situatie dat jullie boodschap kan even nadenken voor jezelf. Ik probeer een probleem, een issue, een situatie op te lossen. Maar het is niet over de liefde. Het is over de geld. En is zoiets is, jullie boodschap de mensen gaan recognize, ja, deze persoon of deze situatie, wil ik hiervan either wegstoppen of gewoon aan iemand onderschrijven om te zeggen, deze persoon gaat echt vertellen, luister, this is it. En weet je, neem het of niet neem het. It is what it is. Dus hier zien wij heel veel situatie. En heel veel van jullie, want heel veel van jullie gaat recognize, oh. Dus ik zie heel veel problemen komen op met family. The family unit, the imbalance, dat het is, jullie gaan denken, ja, Jezus, daar is echt geen liefde. Het is alleen over geld voor deze mensen. Er is geen liefde, er is geen baseer van liefde. Dus een situatie komt op omdat het soort als jullie boodschap mensen gaat recognize, want je zit een maag te bekijken, daar is de maag. En this is the house of, whether is de maag thuis, een kind thuis, of je bent in een relatie met deze persoon. Maar deze persoon moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Either on a corporation, either on the boss, of on a linen maatschappij voor damage dat is gedaan. Het kan een auto damage. Het kan een situatie waar deze persoon maakt of create some sort of a damage for an other person. Okay. Dus hier zien wij dat, weet je, as you recognize deze persoon, die draait om. Omdat het is as if deze maakpersoon is alleen denk over de geld. Niks meer, niks minder. En doordat ik zie dat sommige van jullie gaat recognize, het is niet over de kinderen, de mensen om te beschermen. Het is over de geld. Dus het is een situatie dat is surrounded met heel veel kinderen. En de kinderbaas, de kinderbegeleiders, whoever this
is en de situatie is het een adopteerkind dat heeft problemen en het kan op allerlei verschil en manier opkomen. Daar zijn mensen dat is er is succes voor jullie boodschappen mensen op de workvloer. Want het is zoiets als jullie boodschappen mensen gaat recognize een situatie. En even doorgeven om te zeggen, luister, de situatie hier, of de situatie in deze family unit, of de situatie met deze persoon, of de situatie met deze kind, of de situatie, weet je, it is deep. Okay? Het is echt diep. En mensen krijgen inzicht en recognize, dit is niet over liefde. Dus het is een week waar jullie boodschappen gaat recognize, ik ga terug naar mijn ex. Omdat jullie boodschappen recognize, mijn ex, deze dingen gebeurt niet bij mijn ex. Mijn ex was gewoon normaal. Als je kijkt deze situatie met deze family. Ik ken een situatie dat jullie boodschappen had verlaten. Of jullie boodschappen was vrij. Je family ontmoeten. De vrouw of kinderen of de man of kinderen. En je denkt, wat ben ik hier nou in belanden? Dus jullie boodschappen gaat echt snel richting de Stenbosch. Dit is een oude Stenbosch person. En deze persoon is hele rechtvaardig. Deze persoon is zoiets, nee, ik speel geen spelletje. Het is een zeer direct persoon. En voor sommige van jullie boodschappen, vrouw, is zoiets als je zit nou te bekijken en denkt, deze persoon is oprecht. Deze persoon is een oprecht persoon. Het is een situatie dat deze persoon gewoon, en het is zoiets als, ja, ik moet deze persoon al in een onder licht even gaan plaatsen of een onder manier even gaan kijken, want het is niet iemand dat is op zoek naar rijkdom. Het is gewoon iemand die is oprecht met bepaalde dingen wat hij of zij doet of zegt. En ik denk dat is in dat vorm je gaat recognize. Ik had de verkeerde inzicht over deze persoon of ik begrijp deze persoon in een verkeerde, maar some sort of a communicatie dat een jonge Stenbosch person heeft gegeven was niet gebaseerd op feiten. En het is zoiets als jullie boodschap te recognize, ik wil een oplossing voor deze situatie, maar een oplossing komt niet vanwege dat als je bekijkt deze situatie, is alsof iemand heeft gewoon een blinde doek. En het is tijd dat de blinde doek van zijn ogen even weghalen. Oké, dus het komt op als een kind, het komt op als je cliënt, het komt op als je bent een boekenleider, je moet de mensen begeleiden. En je recognize, ja, ik kan alles doen, maar als deze persoon niet ziet precies wat hij of zij doen, dan, ja, daar kan ik niks. Dus het heeft echt mee te maken met kinderen. Als boodschap mensen, wees voorzichtig in deze week, omdat er is heel veel situaties dat hebben mee te maken met familie en kinderen. En misschien jullie zijn de steun van de familie of de support system. En je gaat recognize, iedereen is een beetje off in een situatie. Okay? En de enige persoon dat staat stevig
en zie dat iets klopt niet. Het is een oude stiermaak of steenbok. Het is een oude steenbok person. Dat recognize dat, hey, nee. Oké, dus ik ken een moeder, ik ken een oude person dat gaat binnensteppen en zegt, luister, kijk eens even hier. Kijk eens aan de situatie aan haar. Oké. Dus ik hoop dat dit helpt voor jullie. Het is succes op de workfloor, career-wise. Heel veel van jullie, je intuition over Ramley of BOOGSCHUTTER was correct. Heel veel van jullie gaat zien dat de situatie is gewoon gebaseerd op geld. Mensen houden van geld. Heel veel van jullie gaat recognize dat een marktpersoon het betaalt voor some sort of reisdocumentatie of reisdocument. In the house van de family, heel veel komt uit over a family. En het heeft mee te maken dat de family, dat sommige van jullie zitten helpen, of je woont met deze persoon, of je bent bijgetrokken bij deze mensen. Je krijgt inzicht over deze family. De twee van schade heeft mee te maken met je nou zie de waarheid over een Leo en wie een Leo is. Heel veel van jullie zie je relatie en recognize wat gaat. Een stiermaker of steenbok person gaat jullie steunen in een situatie. Geen nieuwe start voor een Leo. Mensen nou zie de waarheid over een Leo. Mensen krijgen inzicht en recognize. Want het is over een Leo en een Leo. Verdriet voor een Scorpion, omdat de Scorpion nou is van op de hoogte dat een auto of schade of whatever, het gaat niet lukken, oké? Dan zien wij de energie van een eind to some sort of a group komt. Huge success op de workfloor. Mensen gaan recognize dat iemand keihard heeft gewerkt, maar krijgt geen acknowledgement of succes voor zijn werk. Oké, kan jullie zien. Geen succes met een relatie. Zoiets als een karmatic situatie dat sommige van jullie hebben. Het is een situatie dat sommige van jullie gaat behind some sort of a relatie met een crave dat komt op. Namaste.